Staatssecretaris Gunay Uslu, Diputado Elvis Chinashu, membro da imprensa, população de Bonaire, turco está seguindo via e live. Feliz tarde, meu nome é Carol Ensoliano e me chamo Bombinina em rueda de prensa de AUE em conexão com a visita de trabalho do secretário de Estado de Cultura e Mídia, que está caibo de OCW, senhora Gunay Uslu. AUE, primeiramente, dou a palavra ao secretário de Estado, depois de qua deputado, senhor Elvis Chinashu, dou a palavra e depois de isso, eu vai para o turno de pergunta de prensa. Maar nu eerst het woord aan staatssecretaris Gunay Uslu. Hoppie bon. Zo, bon tardi. Heerlijk om hier in Bonaire te zijn. Heel leerzaam, mooie reis. En het is niet mijn eerste keer, maar wel eerste keer als staatssecretaris. Ik ben hier om cultuur te bevorderen in Caribisch Nederland en dus ook op Bonaire. En om te kijken hoe cultuurregelingen en middelen ook hier beter ingezet kunnen worden op de eilanden. Beter ingezet en ook toegankelijker beschikbaar kunnen worden gemaakt. Bonaire is een bijzonder eiland. Een bijzonder eiland met veel potentie, veel ambitieuze plannen en mogelijkheden. Vanochtend heb ik gesprekken gehad met het bestuurscollege. Ik ben ook aanwezig geweest bij de Eilandsraad. Helaas waren niet alle leden aanwezig, maar wel enkele kunnen spreken over de kansen hier op Bonaire, over de mogelijkheden, maar ook over de problemen en de uitdagingen. We hebben het over de Rijkscultuurfondsen gehad, in hoeverre zij hier bereikbaar zijn. We hebben het gehad over de bibliotheek, wat de ambities zijn en wat de financiële middelen zijn en mogelijkheden zijn en hoe we dat kunnen oppakken. We hebben het gehad over monumenten, over het Nationaal Restauratiefonds en op welke manier monumenten gerestaureerd kunnen worden. We hebben het ook gehad over cultuurcoaches. Want wellicht heeft u dat al gehoord. Er komen 3 cultuurcoaches naar Bonaire om cultuurdeelname te stimuleren. Om cultuur te verbinden aan gemeenschappen. Om cultuur te verbinden aan domeinen als sport, onderwijs en andere zorg bijvoorbeeld. Zoals u weet zijn er extra middelen beschikbaar voor de bibliotheek en ook voor monumenten. Als we kijken naar de bibliotheek, de ambities zijn hier wel heel groot. Maar we gaan de komende tijd, en dat is heel mooi, we gaan de komende tijd vorig jaar al een eerste start gemaakt en ook dit jaar en volgend jaar zijn er extra middelen om in de bibliotheek te investeren. Zowel in de collectie als in de faciliteiten. Het is heel belangrijk, deze gesprekken zijn heel belangrijk. Ik neem het mee, goed om te horen waar de behoefte aan is en zodat ik actie kan ondernemen. Ik kan natuurlijk niet alle problemen oplossen, was het maar waar. Maar ik kan wel met u verder kijken hoe ver we kunnen komen en in ieder geval ontwikkelingen op gang zetten. Dank u wel. Dank u wel, staatssecretaris. Het woord is nu aan gedeputeerde Chinashu. Dank u wel, staatssecretaris Uslu. Ik ga over een beetje in het parlement, zodat de rest van de bevolking die parlement wat makkelijker machtig is, ook deel kan begrijpen van wat er vandaag gezegd is. Para começar, eu quero agradecer ao secretário de Estado Uslu para a visita. Eu quero agradecer também a delegação para o interesse de visitar-nos como Bonaire, não somente o governo de Bonaire, Conselho Insular, mas também diferentes instâncias na visita. Nós também com uma boa altura, hopi, também o interesse de tópico de cultura, que também que nós também é parte de nosso passado, nossa herência, é parte da esclavitud, nosso papel hopi a IBCI. Me quero bem mesura da mencionar que como governo nós está sentindo a urgência para pôr mais meio para a cultura, mas claro, o secretário de Estado apone já acaba meio com o convênio que agora firmado também com o deputado anterior que estava assim para nós pôr de uma maneira mais estrutural fundo não sair fora do gabinete holandês para a cultura de Bonaire, para nós como governo de Bonaire também tem quase nos parte para pôr meio de uma maneira mais duradoura para atender a cultura. Visando isso aí, nós queremos avisar também que nós
Apa pia we hopi riba biblioteca, anto biblioteca tem fundo não pone via de gabinete holandês para nós trazer o conteúdo da biblioteca. Nós acaba sali de composição agora que grupo de trabalho nós escuta também de projeto leider que tem que trazer plan para melhorar interesse de biblioteca, não somente book, mas também como chegar numa biblioteca completamente nova para Bonaire, sair fora esse sentimento que biblioteca não necessita somente caminhar com a beleza, pois está indo com engano beleza, ou com a beleza também, mas a biblioteca que paz com nossa cultura também. Uma biblioteca de uma área caminha com uma área de nossa cultura, com palo, caminha com ainda não se mais cômodo na nossa isla, com não também uma biblioteca crioulo de nós, mas o mundo está abrindo para fazendo uso de facilidade inovativa de uma biblioteca. Nossa papel hopi também com nós financiar uma biblioteca assim não precisa custar opção. De maneira que o secretário de Estado usa a nós temos ambição grande. Aí não nós chega na conversação com outra, com nós trabalhar conjuntamente com diferentes ministérios, com facilitamento também do secretário de Estado, que nós podemos chegar na uma forma que nós podemos financiar uma biblioteca nova para Bonaire. Nós temos conversação também na onda e biblioteca nova aqui por vir para estar acessível de maneira fácil para a intercomunidade bonaireana. Nós queremos coisa de coração, com nosso passado, com nossa herência de esclavitud, me te quero dar uma oportunidade na fundo que se escuta e speech de primeiro-ministro Rutte, último que ela visa, que nós também cá num trajeto agora aqui caminha, que nós também junto melhorar esse sistema, como nós temos que recordar e também dar conteúdo na herstel e parte da esclavitud. Nós como governo nós desejamos para Bonaire ganhar uma biblioteca, financiar, for entre outros fundos que também é livre para que parte de herstel aqui. Bisanos aqui, me quero alaguer para agora aqui, ter que agradecer dia mais secretário de Estado Oslo, pela também delegação e todos nossos colaboradores aqui na Bonaire também, com interdia, a escuta e dar uma guia na lo que o Bonaire se interessa para a nossa cultura de Bonaire. Danke, deputado Chinashu. Nós estamos over mais hora para o turno de pergunta para a prensa. Kita pedir para ter a pergunta em quartico e conciso e também indicar na quem a pergunta está dirigida. Na quem me pode dar a primeira pergunta? Obrigada, Cília. Ik weet eigenlijk niet aan wie ik die vraag moet stellen, maar ik zou aan beide gezagdragers die vraag stellen. Hoe is de taakverdeling precies voor wat betreft cultuur tussen OCW, zeg maar, en bestuurscollege? En dus OLB en het Rijk. Hoe is die taakverdeling voor wat betreft de cultuur? Wie is verantwoordelijk voor wat? Zal ik het proberen? Ik wou ten eerste zeggen, ik heb 60% verstaan van wat u zei. En daar ben ik het mee eens. 40% niet. Dus ik weet niet wat hij nog meer heeft gezegd. Nou, dat is een lastige. OCMW, ik ga het proberen om antwoord te geven op uw vraag. Want die is best gelaagd en uitgebreid. Maar als ik het even op een eenvoudige manier kan zeggen... dan denk ik eigenlijk Rijksoverheid en gemeente. Zeg maar de basisinfrastructuur of basisvoorzieningen, die liggen bij de gemeente over het algemeen. En de programmering aanbod, dat ligt bij OCMW. Dus het maken, de Rijkscultuurfondsen bijvoorbeeld, dat er projecten worden ontwikkeld, dat je aanvragen kan doen voor allerlei leuke, mooie tentoonstellingen, boeken enzovoort. Dat gaat allemaal via de Rijksoverheid. Maar een gebouw, dat moet eigenlijk via de gemeente en via BZK bijvoorbeeld. Dus dat is een beetje wat ik weet hoe de... taakverdeling is. Nu kan het hier weer anders liggen, want het is net wel ver weg. Wellicht dat er hier ook vanwege de identiteit van het eiland en de traditie hoe iets hier is ontwikkeld, kan het iets anders liggen. Maar wellicht heeft u daar meer informatie over. Ja, ik zal mijn best doen. Maar lokaal beleid maken wij. Maar natuurlijk in samenwerking, samenspraak ook, zoals u natuurlijk
U heeft een covenant met ons getekend over kaders die we moeten gaan creëren voor een nieuwe cultuurbeleid. Prioriteiten moeten gesteld worden. Gaan we samen doen, maar uiteindelijk is het aan Bonaire uiteindelijk om zijn eigen lokaal cultuurbeleid te creëren. En natuurlijk is het ook aan het openbaar lichaam om ook cultuur zeg maar, te financieren. Maar achterstanden wegwerken, zoals bijvoorbeeld nu hebben we het over een bibliotheek. Natuurlijk, gebouwen is ook verantwoordelijkheid van het openbaar lichaam. Maar wij zullen nooit en nimmer van onze eigen begroting in één keer een nieuwe bibliotheek. Dus dat moeten we samen doen. Dus we overlappen elkaar als we achterstanden moeten wegwerken. Maar lokaal beleid maakt natuurlijk het openbaar lichaam. Dus het openbaar lichaam is verantwoordelijk voor het beleid, cultuurbeleid? Ja. Oké. Hier. Lokaal. Ja, lokaal natuurlijk. En dat ja. moet aansluiten, of moet, dat is het beste, als het aansluit op het cultuurbeleid in Europees Nederland, dus nationaal cultuurbeleid. Want dan kun je samen gaan opereren. Want anders heb je te veel verschillend beleid, waardoor je ook moeilijk elkaar kan vinden. En dat wordt nu ook ontwikkeld met de cultuuragenda. Ik ben ontzettend blij met de cultuurconvenant bijvoorbeeld, die getekend is. Aan de hand daarvan wordt er nu een cultuuragenda gemaakt. En met die cultuuragenda kan ik weer ook, omdat het aansluit op het cultuurbeleid, ook weer actie ondernemen. Zo werkt het een beetje. Ja. Zo werkt het ook voor andere taken. Bijvoorbeeld als we het hebben over grondbeleid, als we het hebben over natuur. Dus we hebben altijd zeg maar, moederrijkswetten, regelgeving, waar weer het openbaar lichaam zich moet aansluiten binnen bepaalde kaders die het Rijk vaststelt. Maar lokale wetgeving, lokale regelgeving maakt het openbaar lichaam. U hebt het beide gehad over de bibliotheek. Wat kunnen we verwachten eigenlijk? Wanneer worden we iets concreets? Wat gaat er gebeuren? Waar komt de bibliotheek? Ja, er zijn verschillende gesprekken. We zijn net weggekomen van een uitgebreide presentatie van een werkgroep. Er is een hele traject gaande met verschillende opties. Ik denk dat het misschien prematuur is om die opties nu te melden. Het is goed dat wij dat traject even afronden, maar het idee is dat het bestuurscollege zich gaat buigen over een paar opties die liggen. We hebben een beetje al onze voorkeur op basis van verschillende aspecten. Maar ik denk dat we eerst als bestuurscollege dit moeten afronden en vervolgens kunnen we dat melden wat het idee is. Maar nogmaals, het is een traject, er moet financiering voor geregeld worden en voordat het gebouw staat duurt het wel even. We willen het zo snel mogelijk doen, maar zeker weten gezien, nogmaals, het hele traject die we nu belopen qua herstel van het slavernijverleden, zien we ook kansen dat we vanuit die invalshoek fondsen zullen kunnen aanboren. Nogmaals, in samenwerking met verschillende andere ministeries, niet alleen maar OCW. De C van OCW is cultuur, maar we mogen niet via de C van OCW alleen maar gaan mikken om wat stenen hier op Bonaire als het gaat om een gebouw te financieren. Dus we moeten het samen doen, Bonaire, gezamenlijk met andere ministeries. En we zien grote mogelijkheden ook vanuit slavernijverleden herstelfonds. Kunnen we dat misschien in een papierment halen? Oké. Gaat u checken? Moet ik ook even meeluisteren? Bom, pergunta estava da di senhor Bui Cecília para a biblioteca e nós verwacht algo não de biblioteca também. Nós avisa que nós não por mencionar ainda concretamente não de também pessoa tem diferente possibilidade que nós está canando agora aqui nós acaba sali for de apresentação de grupo de trabalho que está canando trajecto extenso para na onda biblioteca nova no mês de na Bonaire com ele também mostra também mais ou menos quanto está custa, pero nós temos fase prematura ainda de terreno que nós temos na vista que nós queremos que o terreno aí tem diferente benefício na Bonaire para a comunidade, acessibilidade, diferente outra coisa, mas nós precisamos finalizar certo trabalho para mim, que nós possamos para mencionar isso aí. Bandere aí, em biblioteca está costa Hopisen, pois está em conversação com naturalmente o Ministério de OCW, com a parte de sei com a senhora secretária de Sara Uso está responsável, mas tem outro ministério também que nós temos que trabalhar junto com ele, para nós poder chegar a fundo, para portar uma biblioteca nova na Bonaire. Bandere aí, nós temos uma oportunidade grande para sair para nós passado de nós história de esclavitud que ultimamente nos arranha
toezegging moeten wezen die kabinet wil discutir. We hebben een herstelfonds. Caminda que nós podemos algo passar arriba de nós passado e nós como governo está querendo que foi sei nós estamos mirando a oportunidade grande para buscar fundo junto com outro fundo lá do ministério e fundo lá com nós mesmos também como governo de Bonaire para poder chegar na biblioteca nova Bonaire o mais dia possível. Okay, dank. Siguiente pregunta. Ja, mijn vraag is voor de staatssecretaris. Ik ben wel benieuwd wat u vindt van het media-aanbod op de Caribische eilanden. Nou, daar heb ik helemaal niet een goede studie naar gedaan eigenlijk, nu ik hier ben. Ik ben echt voor cultuur gefocust hier naartoe gekomen. Maar het media-aanbod, misschien kan jij mij vertellen hoe het eruit ziet eerst. Dan kan ik... kan jij me iets meer informatie geven als je zegt over het media-aanbod? Wat zou je erover kunnen vertellen? Ja, zeker. Ja. Ik zou wel willen vragen waarom. Hoe kan het dat u het eigenlijk niet weet? Hoe kan het dat ik het niet weet? Ja. Nou ja, ik weet wel dat er mediawet van 2008 hier ook grotendeels geldig is en dat er een beststructuur is, dat weet ik allemaal wel. Maar u zegt, wat vindt u daarvan? Dat is een mening. En daar heb ik eigenlijk nog geen kennis mee gemaakt. Het is echt, deze reis is gefocust op cultuur. En was niet, ik hoop dat er nog een reis komt of een werkbezoek komt waar we ons kunnen verdiepen op de media. Wat ik wel heb meegemaakt is Saba. Die heeft mij, daar maakte ik me nogal zorgen over, omdat ik op Saba, dat was geloof ik het bestuurscollege, nee, dat was de Eilandsraad. Die zei van ja, wij hebben eigenlijk heel veel ook niet meegekregen. Bijvoorbeeld met de excuses op 19 december en de hele, de communicatie daarvoor hebben we allemaal niet meegekregen. Omdat wij hier geen media hebben. Wij zijn afhankelijk van andere media, maar we zijn best geïsoleerd. En dat is heel zorgelijk, dus die neem ik mee. Maar ik weet wel, op Bonaire is wel het een en ander. Maar daar zouden we dan een keer echt een studie over kunnen doen. Van in hoeverre is daar ontwikkeling in nodig? Wat zou kunnen veranderen? Maar het is niet onderdeel geweest, media specifiek, van deze reis. Maar heb jij zorgen? Heb jij punten? Want ik ben hier om natuurlijk wel te luisteren en te kijken wat ik daaraan kan doen. Ja. Nou ja, Bonaire heeft in tegenstelling tot heel veel Europese gemeenten geen regionale omroep bijvoorbeeld. Wat vindt u daarvan? Nee, kijk, wat we nu aan het doen zijn, is werken aan de versterking en professionalisering van lokale media. Publieke media. Daar zijn we nu eigenlijk een plan aan het ontwikkelen samen met de VNG, samen met NLPO, dat is de organisatie van de landelijke publieke omroepen, maar ook Commissariaat voor de Media. Dus eigenlijk belangrijke en binnenlandse zaken, want dat is natuurlijk ook wel belangrijk met betrekking tot het Caribisch gebied. Om te kijken van op welke manier kunnen de lokale media worden versterkt. En wat ik nu hier ben, denk ik van nou, hebben zij nou heel goed ook het Caribisch gebied meegenomen in dat proces? Dat weet ik niet heel goed. Dus weet je, dat weet ik niet precies, maar dat is wel iets wat ik ga vragen als ik eenmaal weer in Nederland ben. Ja. Van in hoeverre gaat zeg maar, het Caribisch Nederland media mee, in die lokale media mee, in die ontwikkelingen. Want daar is best een heel groot budget voor die versterking en professionalisering van lokale media. Onderzoeksjournalistiek die daar ook bij betrokken is, maar ook de samenwerking tussen de lokale media, lokale publieke media, regionale publieke media en de landelijke publieke media. Dus daar zijn best wat middelen voor beschikbaar gesteld. Ja. Ja, momenteel is het dus zo dat er geen regionale omroep is. Veel mediamakers die staan daar ook niet echt om te springen. Want die zijn eigenlijk bang dat ze dan niet meer hun eigen manier van werken kunnen behouden. Begrijpt u die zorgen? Ja, want ik heb ook begrepen dat het vrij commercieel is. Hè? Veel omroepen en veel, of de lokale media, regionale media hier, dat die tenminste dat is de input wat ik heb gekregen van dat er reclames wordt gemaakt en dat het niet zo onafhankelijk is. Dat is wat ik heb meegekregen. Ik weet niet hoe dat hier zonder blame, zeg maar, hoe het hier is georganiseerd. Maar is die onafhankelijkheid gewaarborgd van de lokale media hier? Wat is jouw mening daarover?
Mag je ook dan, of, nou ja, of hoeven het niet op camera te doen. Ja. Maar in ieder geval, mijn zorg zou zijn als de lokale media niet onafhankelijk zouden kunnen opereren. Waardoor ze eigenlijk ook een onafhankelijke journalistiek niet zouden kunnen uitvoeren. Dat is een grote zorg. Ja. Maar wat vindt u ervan bijvoorbeeld dat er op zo'n klein eiland zoveel verschillende tv en radio is bijvoorbeeld? Nou, volgens mij moeten we het daar nu... Ja, daar moeten we eerst gewoon een keer een goed onderzoek naar doen of een keer over hebben. Daar overvalt u me eigenlijk een beetje mee. Wat ik daarvan moet doen. Ik heb geen idee. Ik heb niet eens een lijst nu van welke media Zou ik iets voorstellen? We hebben zo direct een meet and greet. Ja, daar kunnen we misschien wat dieper erover We hebben. zouden daar het gesprek kunnen voortzetten. Ja. Dank u wel. Tem mais pergunta? Se não tem mais pergunta, me chama Danke para a pergunta não assim. Então, por meio que nós clausura, me passa a palavra mais na secretário de Estado Uso para dirigir o mês com o último mensagem na comunidade de Bonaire. Staatssecretaris? Oh, de laatste woorden. Uw laatste woord, ja. Had ik toch beter moeten luisteren. Ja. Nou, de laatste woorden is, ik wil eigenlijk Bonaire hartelijk danken voor de warme welkom. Voor de kritische geluiden, onder andere hier ook in de zaal. Maar ook in de gesprekken net met Frente Cultural en in de bibliotheek. En morgen ook weer verder. Kritische geluiden, maar ook echt wel hele goede ideeën en plannen. Veel solidariteit ook. En daar wil ik Bonaire voor danken voor deze informatie en ook de hospitality. Mas je dank, Ida. En nou, voor nu volgens mij is het bijna weekend. Bon weekend. Dank, staatssecretaris Uso. Membro da imprensa, danke por vossa presença. E se não seguir nos live também, danke por vossa sintonia e ter outra oportunidade.